Wat vind jij nou zo mooi aan Assen? Ja, het is natuurlijk een fenomeen, al jaren die TT. Ik ben zelf een motorrijder, alleen een mooi weer rijden, dus vandaag had ik kunnen rijden. Alleen ja, met de auto is het al 2 uur hier vandaan naar Amsterdam. Maar dit is natuurlijk spektakel en als je dat dan ziet, dat de mensen toch weer grote getalen dat ze komen. Ja, dat is natuurlijk perfect. En van wie ben jij nou fan? Van welke coureur? Ja, dat maakt me eigenlijk niet zoveel uit, moet ik je zeggen. En het is eigenlijk net zoals met voetballen. De beste hoort te winnen. En dan niet door een gelukje, maar echt door het mooie rijden. Horen ze hier, de beste hoort dan te winnen. En wie dat dan is, ja, dat maakt dan eigenlijk niet zoveel uit. Dan heb je ook een nieuwe single uit zelf. Gaat die over motorrijden toevallig? Nou, het zou wel kunnen. Hij heet De Zon in Mijn Lijf. En ja, zoals vandaag, dan is het heel typerend dat het zonnetje er ook nog staat. Maar voor de rest, ja, ik ben echt een mooi weerrijder, dus dan heb ik echt wel de zon in mijn lijf nodig. Ik ga altijd, de laatste paar jaren met mijn vrouw en kinderen, ga ik naar Turkije toe. En dan zou je zeggen, ja, in Amsterdam, ja, daar zie je heel veel Turkse mensen. Maar de mentaliteit is gewoon heel goed. En vooral daar, ja, het is een heerlijk vakantieland. En je zit lekker afgeschermd overal van. En vooral met mijn kinderen is het dan toch wel heel ideaal. Maar ik ben ook in Ibiza geweest en Barbados. Ook super, als er maar zon is. Ik hou van zon en vooral mijn vrouw. Ja, dan is het heerlijk als je daar mag vertoeven. Nou, 1 keer per jaar geef ik een concert. En dit jaar ook weer in Tuindorp Ozaan. En als de mensen kijken op mijn Hive-site, Pierre van Dam, dan kunnen ze kijken. Ik heb onder andere een jongen die vanavond ook optreedt hier. Mickey Harren staat erbij. Een goede accordeonist, Hans Kap. En de hele middag, zondagmiddag, vertier voor iedereen. Ja, en dan is het leuk. En dan breng ik ook gelijk de single op die dag uit. En die geef ik ook aan alle fans die er zijn. Geef ik ze cadeau. Er zijn er toch 500 die er binnen zitten. En dat is leuk. En dan hoop ik weer dat we weer een stapje verder komen. Maar ik vind het gewoon leuk om te doen, nog steeds na al die jaren.